Het is deze dagen wellicht de droom van iedere politicus. Even de campagnestrijd laten voor wat die is. Als je al weken op campagne bent door het land en ondertussen je gewone werk nog moet doen, dan is het echt een cadeautje om gewoon 20 minuten in een kapperstoel te zitten en niks te hoeven doen. Alleen maar stilzitten en geschoren worden dus. Ja. Een beetje zoals Dijsselbloem's PvdA, die er momenteel dramatisch slecht voor staat in de peilingen. Nee, want we zitten niet stil. We laten ons niet scheren en we zitten niet stil. Nee, u heeft er vertrouwen in dat het goed komt met de zetels? Zeker. Er zijn nog 70% van de kiezers weet het nog niet. Wat dat betreft is de PvdA-politicus net zo weerbarstig als zijn kapsel. Eigenwijze haren. Ja. Krullen zijn best wel lastig om te knippen, dus hij heeft niet een heel makkelijk kapsel, nee. Maar als je een goede kapsel bent, dan lukt dat. Ja, nou moet ik mijn bril opzetten, want anders kan ik wel ja knikken, maar dan zie ik nog niks. Oh, netjes. Kijk eens. Ja, heel mooi. Hartstikke goed.